Er wordt op een jouwer bekendmaken. Joert, de 22 juli, trouw op een jouwer. Om alle boeren in Park Heremastaten. Sjaake van der Wal en Lelia van der Veen. Maar er is wel een probleem. We zijn in Canada met vakantie en de laatste dag zoek de boot even uitdrukken. En toen dacht ik dat de stijgerbrus en toen bleek dat mijn jarm weer. Dat hij weer in 100 stukjes. Dus vandaar dat hij eigenlijk net kan mennen. Dus en het is nog steeds niet heel. Dus dat is nog wel hier alleen. Hoe lossen we dat op? Hoe lossen we dat op? Ik men. Maar dat is net nevens de toch vrij strenge traditie. Of wel? Van 1860 wie het altijd een sa. De vrouw mende, de man stuts met ringrieden. En in 1910 is pas de eerste ringriederij begonnen in Snits. Daar wien ik hele grote prijzen met zilver en goud. En daar wie de man mende en de vrouw stuts. Dat wie eigenlijk de eerste ringriederij die het sa ontstaan is. Je zet een scanneerpunt in en 2 ijzeren platen. Valt er net valt wel mee. Maar voordat de rieten of trouwd worden kan, wat Elsen hier eerst in de traditionele bruiloftsklingen en eerriezers. Begint er op te liekje of net? Hè? Komt het echte werk? En wat verhoort er nou in die lippen? Net zo volle, ja? Nee. En als Elsen hier ongekleid is, gaat de bruidstoet terug het dorp. En waar had daar de teugels in handen? Kost het vol? Ja, dat moet even, want de vrouwen met de snoepjes uitdelen. En daar waren ook lijntjes sturen door het stekende ring.